yere. Si, desa si. Kom weer een petje. Want we lof de broer. Kom pot pauze even. Mi pientje pet dan weer een pet disi. Mi denk dat dim kisa die abop. Mi logo in abop lekwa las. Mi logo steun al lobby VP voor mi. Ay lekwa las. Mi no go in abop lekwa las. Maar mi go in abop nanga lobby. Nanga warmte. Nanga kring. Nanga ontvang van is maar ontvang mi in abop. U kan tak so wani. Lek van mi brada si brado lop taka mi abop san mi de. Te you herken wan negativist. Te was ma kosi mi stalt op Facebook. Dat im go in as ma in profiel go luku. Omdat wa lomang. E denk dat te de mij smoko sigara. Of wat wa lomang e denki. Taki na te de weer ala kondre keti. Wa los ma e denk tak na te de weer kimouna. Wa los ma e denk te de go vaak in na winti pre winti bara de tapu. Dat de denk tak de na kulturusma. Omdat wa los ma e denk tak kulturu na wa taki. Maar de no sap tak kulturu na nga winti ano asrefi. En meestal wasma sa e denk taki e pot sigara in e mofo. Of e werk e winti krosi. Da e shilek mina winti smakba. No. Winti ne deal na nga sma sa abitakru yeye. Winti ne deal na nga sma na nga wa negatieve instelling. Winti ne deal na nga de sandati. Uyere sa wetaki. Winti na wa sandi kring. En daarom mek hem lukutaki. Yusande na nga wan kriye. Mensen met een vervuild geest. Je bent altijd een last in de omgeving. Mensen met een negatieve geest. Als je in een omgeving zal gaan ze altijd huichelen naar je toe. Mensen na nga wan takru inbors. Te you de na de fesi do luku you. Te you draai dat do meki buji you. Desma de na wan takru yeye. Wan negatieve inbors. Wan negatieve opstelling. You na do nothing nga asma. Au kos you. Au haal you neer. Ino teka ma vrouw. Ino do ogri nga asma familie. Ino accident nyang. Ino accident dringi. Alleen het feit dat de abi wan doti yeye. Wan chobo kumanti. Wan chobo aisa. Wan chobo jebi. Dat mina itaki wan kri winti. Wan chobo winti. Wan winti chobo ano winti me kosi. Tebe taki a winti chobo. Dat wat taki a winti sa kisi you ano prati. Adai ni buya. Adai ni chobo. A winti no prati fu doti kwa kring. Da yogoi taki kumanti. Yogoi taki luwangu. Yogoi taki obiatori. Yogoi do de sanati. Maar geloof me. Na wan chobo winti. En im lukutaki. De sma bepaalde sma. Echa schade kona akurturu. Omdat de werkimona. Dat de takis basani. De pot sigara in de bek. Dat de gooi grifu negatief. De gawinti pre de bar obia. Maar de gooi griu. De tak you sani. De haal you neer. Ze praten negatief over anderen. Nanga herboei na de anu. Nanga her kromati boeia na de pols. Nanga her aisa kromati boei apuku keti na de futu. De takis masani. Nanga her kimona. Nanga feira sa de tai. Nanga her sandati de oigriu. Dat wataki we di winti sheng. Omdat lek van de ja so winti fu mine besta uit pram. Ano a pram sa we weri. E meka de tak yuna obiamang. Ano a pram nanga de mooi tongo sa we taki. E meka de tak ununa winti bribi mang. Want te bepaalde sma e kosju. De muluku te go in de profiel da yo shidak de weer wan kimona. De weer wan ingi boka. Trawa e kosju dat te go luku in de achtergrond. Da je wan prapi. De trawa e kosju dat im go luku taki sa de weer sa na de gedrag. Im looking. En daarom mek im luku taki. Zolang was ma abi bakru.
Wans ma abi takrusei fu winti. Wans ma abi takrusei fu apuku takrusei fu kromanti. Zolang ayuko na inasma birti lang wan kriye do kosyu. Zolang ayu no do not na wans mama yu ap wan kriye ye hinder a bakrute goine birti. Ye hinder asma nga a negativo ye hindering. En dat sado do, dat do gooi kosyu, dat do haal you neer. Omdat je op een lomang, sa etak de play politiek. Maar de no sa play politiek. Omdat die, if you abi een bepaalde mentaliteit wa opvoeding, if you mabe de was ma say hoigri, etak buurvrouw tori, haal buurvrouw neer, in you also roof mag roof vrij, smasan mag tak vrij, we sukutrobi vrij, you man nooit no corrigeer you. You pa nooit no corrigeer you. Dan na de manier we op meestal voor de ouders voelen. En dat de mij kan praat zo gedrag. En daarom mi loop van Abob de. Abob aan een praat zo gedrag. Omdat mi sap tak principe lai in het binnenland. Er is principe. Te igo in een binnenland bewoner. Te you mitang de igwa busi konde. A eerste zansa des moutegi to wiki mantek is met respect. Fa wakadiba i weki na mama, ai mi weki wanse. Tegua marwina, do taigi bale i doye noi opo no mama fai opo ba boy. Iya pa mi opo so moy. Te yugwa aluku, ofa bale weki na biya i opo kabana ba. Mitaki ya fai pasa neti biya. Het is respect. En weet je wat men, wat stoort? Wat de meeste Sasansa is stoor bepaalde sma, vooral in de politiek. Omdat den een bribi, dat je een partij, sa de biggest ma kweki de chief ding. Nanga respecti, nanga sakafasi. Te you shi wan bus kondrep sma, go doe een bepaalde ogri. Geloof me, het komt niet van uw ouders. Te you shi wan bus kondrep sma en misdraging. Geloof me, ano akia dat akisi. Ano akweki dat akisi. Dat want taki ewan go e eigen stoer doenerij. Hij wil voor zijn eigen pad kiezen van negativiteit. Maar ik ga je één ding zeggen. Ai ni buskonde. Dat mi consisa na respecti. Te you wiki manten. You ne wakap sa you oma. You ne wakap sa you pa. You ne wakap sa buurvrouw. A eenheid de binnen a binnenland bewoner. Omdat mi pa na buskondresma. Mi grandpa na fu para. Mi afo na fu koroni. Mi meke na kauna mi geboren. Mi ma fu kauna para honoribo. U verstaan? Dus asan sale kari respecti. Na wasan sami kisi in oso. U verstaan? Dus te you ko life. Was ma e haal you neer. Im luku meestal na kia da kisi. Na kweki sa kisi. Omdat il mi oso. I ben durf kos buurvrouw zomaar. Mi ma en naki bek panya. In mi oso. Fu de smaf mi fu tapse. In durf wiki mate de no bar uweki no. De ma etaki. Je wordt gelijk afgetrokken. Ze ga je niet optellen in het dorp. Ze ga je aftrekken. En dat is wat er meestal gebeurt. En dan willen mensen niet geloven. Dat een partij. Die met principe is. Voor een binnenlandbewoner. Voor een kweki sasama kisi. Want als de Jukas. De Saramakaners. De Okaners. Te waren. Dan denk ik niet dat ze kinderen zouden hebben met Brazilianen. Dan denk ik niet. Dat de Hindustanen. Vrij in het binnenland zouden kunnen gaan. Om hun activiteit en hun werkzaamheden te ontplooien. Als de binnenlandbewoners werkelijk waren. Als de Indianen waren. Zoals men, ik praat niet over de dronkeren, de drongo ingi. Mina over de drongo was hij kosis maar zomaar toe. Maar mi abe over de respecti ingi brada. De respecti bus kondresma. Abra demi abeng. Indianen en Blakke man, jullie zijn vreedzame mensen. Maar hoe sape a vervuiling ik mopo? A vervuiling bopo vanuit a foto. A
moppen uit een foto. Arab moppen uit een binnenland. Toch? Go naar foto. Arab moppen voor foto, voor binnenland. Dit is maar bij moppen voor binnenland. Go in foto. Dan werden we altijd uitgescholden. We werden neergehaald. Dat is in de stad begonnen. Weet je waarom? A opvoeden zal eens maar kies in een foto. A opvoeden zal ik kies in een foto. Dat wat taki in een foto kweki. Uno kweki voor sap usrefi. U kweki in een foto meestal. Nanga a opvoeden zal de wetman bij Junu. Uno in een foto. U kweki nanga a prati zal de wetman prati de voorouders voor uno. Je verstaan? Af bigi uit een foto. En tijdens de politieke uitvoeringen die zie, dat is je Arab. Toch? Arab neemt toe. Maar als je het prijs in Sranang, je moet kijken, het is de stad. Het gaat over de stad en de binnenlandbewoners. Het gaat over de fotoman en de juka. Ik begin aan de fotoman en de samaka. En de fotoman no lobby samaka. A de fotoman no lobby aukaners. A de fotoman no lobby paramakaners. A de fotoman no lobby matawai. A de fotoman no lobby de quinti. A de fotosma zij zijn de. Ze zijn altijd, ik heb het zelf gezien bij mij. Die mi matek bus kondre man. Fu make me. Dat die komt bigi dat de bekos de chief voor freedom mimma. Dat unu na rase, dat unu na juka. Suma bekos unu. Na de wansa ap foto mananga pa. Na de dat be laf unu. Do be de ching. De be karu blauw kop. Mijn eigen familieleden. Vele van ze. Tirena de gado opo mi ai. Dat mi kon shipe ara mopo. Begin in een foto en een verspreiding gaat in een pissie voor binnenland voor je prati. En dat is hinder. Is de mevrouw, respect mevrouw Cairo, mevrouw Brunswijk. Toch? Atakwasan is de amekwa mooi punt. Atakwasani. Dat zijn sa bigis mataki. Dat is shitaki a politiek gebeuren. Ze is 63 jaar. Voor het eerst heeft ze dit gezien. In haar hele leven. Vostro ashi asandisi. Dat sma en voeren politiek. Dat een soort agressieve mentaliteit disi. Een soort agressieve gedrag disi. Maar je moet kijken. Ga ik het weer zeggen. Het moment dat je in een partij bent. Dat gaat men straks weer uitschelden. Ik heb te maken. En ieder. Die uit een partij. Afwijkt en sluit zich aan in de NDP, wordt niet neergehaald. En alle partijgenoten, alle Surinamers die zich gaan aansluiten bij de NDP, worden zogenaamd verwelkomd. Maar zie je, als je uit de NDP bent gestapt en je gaat naar een andere partij, kan je weten dat je doodvonnis getekend is. Ze gaan jou doodvonnis voor jou tekenen. Dat is het gedrag. Als je een vriendenkring had van 5 en je bent uit een partij gestapt, dan moet je kijken. Ga je een paar van die viezerikken zien. Ga je een paar van die smeerlappen zien. Je gaat een paar van die zwervers zien die jou gaan uitschelden. Je gaat een paar van de roddelaars zien. En het zijn meestal Libisch mannen wat takroeien. Ze gaan overgaan om dat met je te komen vechten. Door Abra Fubar Sanjiu. Door Kosju Ma. Door Kosju Pa. Door tak negatief Abrayu. Ondanks denosapiu. Ondanks ano de ejiu nyang. En dan me lukutaki. Te uwan de wan boom politiek leider in Sranang. Dat te usitak wap ogripching. Toch in uw partij. Je hebt ogripching in uw osso. Dat jullie qua leider de karden de barding. Dat in barding. Taki nee. As suku trobi di sino e gebeur in mi osso.
Maar je ziet dat mensen, ik heb iets opgemerkt, dat mensen soms gewoon opstaan en schade brengen naar bepaalde politieke partijen. Ik denk dat het een scenario van ze is van opzet, omdat de abi bakru, de abi sukutrobi bakru, de abi ouro foste yorka na de tapu, de abi sukutrobi yeye na de tapu, de shitaki wan takru sil, satang nanga e brada, satang nanga e gezin, e paar in bepaalde familie. A heer familie fout. Je verstaan? En te was madong. Te was libis maar de negatief ingesteld. Wie is asaptak na wabunsan je taki au kosju? Wie is asaptaki amandisi no edu ogri na asma do kosju? Wie is de saptaki aboidis no do next verkeerd in strana jongen do kosju? Wie is de saptaki in het tekisma money do beledig je taki het furu? Wie is de saptaki in een lichtop do kariu oplichter? Wie is de saptaki jano do kariu? Wie is de saptaki in een furu do kariu vervoerman? Dat na meestal na bakru, na takru yeye, na smananga wa takru sil, na smananga wa takru inbors. Dat is zo te smadati. Het zijn dat soort mensen. Toch? Het zijn dat soort mensen die schade brengen naar politieke partijen. En daarom moet je kijken dat vele mensen glijden van de ene politieke partij naar de andere. Hoe ik de ABOP ben gaan steunen. Omdat ik had maar één vader. Ik had één lieve vader. Zal nooit meer bij de aman tot las. En dat was mijn lobby Bouterse. Mijn lobby papa Bouta. Mijn liefdevolle papa Bouta. Hij was alles van mij. Zonder dat ik last was voor die man. Ik was geen last voor Bouterse. Denken jullie dat ik last ga zijn voor Brunswijk? Never. Ik was geen last voor Bouterse. Ik was geen last van mevrouw Ingrid. Ik was geen last van meneer Simons. Meneer Gayadin. Meneer Assis van meneer Bakario. Assis naar mijn man toe. Altijd altijd de boete. Adin. Meneer Durga. Hoe staat dat nooit meer de last voor unu? Altijd meer lopen toch. Maar je ziet dat nou aan toe. Chik, zie, gotrosma. En dan met koetij met dat vloeien moet je niet storen met ze. Het zijn een paar tjoffies, visserrijke varkens. Meneer Abrahams. Hoe staat dit toch? Mina next naar de toppers. Meneer Des. Weilen meneer Waterval. Papa Jules. Nooit mino aplas. Nooit mino de na de padatlik las. Maar dat heb je pekinees. Dat heb piki pekinees. Meneer Mainami Mati. Kijk eens huis naar mi Mati. Hoe staat ze met takito? Omdat we Surinamers zijn. Maar het zijn meestal mensen met een vuile geest. Ze is een partij. Ik was geen last van de NDP. Denk je dat ik een last ga zijn voor ABOP? Ik was geen bedelaar in de NDP. Denk je dat ik een bedelaar ga zijn voor ABOP? Ik steun meneer Brunswijk. Omdat hij die guts heeft. Hij heeft die durf. Hij neemt de kans om Suriname te redden. Aba atina juiste pressie. Voor probeer voor kan betekenen wat sani gisranang. En schreef dat no bondi libisma. Schreef dat no bondi de hamasama chakruisma naar een bepaalde ziel. Zelf dat is niet goed voor hun. Ik had het gezegd. Uji akondre jaren in anu voor de konman. Volgens UNO. Uji strana jaren. Upot strana jaren in anu. Voor de economen de deskundigen. Altijd de man hoort strana na baka. Altijd de man sabep cha ontwikkeling ko in stranang. Voor akondre money. Soms ano de leider. Maar dat heb je meer lappen. Zijn de om de leiders. Daarom Weiland Bouter ze betakken altijd. A lobby papa voor me betakken altijd. Attaki de boosdoener in de partij.
Is de boosdoener in de NDP zijn de NDP'ers zelf. De goeie niet nagesproken. Want de loyaliste koeien gaan straks weer uitschelden. Omdat naar Jorka naar Bakru. Dit is bepaalde sma. Je verstaan? Meestal, de leiders op de partij. De andere leiders hebben de ogri naar sma. Maar na de sma, sa ik go om de ma heen. Sa ik probeer dus zogenaamd dat ik de vertrouw asma. Zogenaamd de go die lobby. Maar de go in bepaalde partij voor lobby. De go in partij voor go vernietig a partij. Bepaalde sma ik go in partijen like bedelaars. Bepaalde partijen, bepaalde sma ik go in partijen als tatalosos. Weet je wat ze op de eerste plaats zetten? Ze zetten geen liefde op de eerste plaats. Ze gaan eerst om frauduleuze handelingen te plegen. Om te stelen. Om op te lichten. Om als bedelaars te gaan. Terwijl je ziet dat bepaalde man voor unusa ego sluiten aan in partij. Je ziet dat de man go die wroko. De man go eigenlijk voor wroko die partij. En je schenk. Te jullie abop. Je ziet de meeste activisten zijn go in abop. Je ziet dat de man go naar de ati. Naar de sil. De man go naar de ati. Naar de sil. De man go voor soru taki. Uno ben de oefening trouwen. Uno ben op waardering doen. Dat de meeste activisten abrago na abop. Dat die nego sluiten aan na abop. Dat de ma echi taki zo voelen zich thuis vrij. De mij vierde schreef na osso. De ma ik vier tak ai. Het is lekker om naast een VP te lopen. Je kiest lobby, je kiest warang. En dat maakt hem luku taki na san dat we missen. Te you den nga wa leider. Is dat vast wie dit je mag snap se wa VP. Is dat vast wie dit je kas dompe wa first lady de. Dan a abop wa eji a warm te dati. Da ano boom. En asansa heb sa meestal in a politiek. Na jarusu de jarusu na abop. Na jarusu de jarusu na apartheid. En daarom ik im luku asan fukosi na neerhalen na vuilsmijterij. Dat doen ze meestal naar de partijgenoten. En ieder die zich aansluit, die uit de NDP is gestapt en een andere politieke partij is gaan joinen. Het maakt niet uit als het NPS is. Het maakt niet uit als het ABOP is. Het maakt niet uit als het VHP is. Maar op het moment dat je uit die partij bent gestapt, dan mag je teken je doodvonnis. Smane tak nanga you moro. Smawa fit nanga you. De kos you ma. De bedreig you ching. De bedreig you gezin. De wis ogri you. De paitin passi you. De wis takru you. If tidena de uyere flow dede. Au sweetie you on politiek. Jullie zijn ezels. Jullie zijn dummies. Nanga heel skoro zou go toch goed doen. Wat skoro ne purdong. Maar te you abi wan sil fu negatief. Sa dena you tapu. Dat je lukutaki alles massa e probeer voor leveren een positieve bijdrage in Suriname. Zoals meneer Bouterse dat gedaan heeft. Nu is het de tweede man, Saweshi. Dat naar meneer Brunswijk. En met moeite voor jaren samenbundeling. En iedereen plakka brada, of een Hindustani brada, of een Japanese brada, go steun amang. Im lukutaki, you know wat gevaar. Je bent niet meer veilig in je land als je de ABOP gaat steunen. Je wordt gelijk gezien als een crimineel. Je wordt gelijk gezien dat Juma Nadisi. Je gaat gelijk de naam krijgen dat ITV Broko. Mi Broko, mami ap wie waarde. Mi TV Broko, mami ap mi egi oso. Mi TV Broko, mami ap mi egi bus. Mi TV Broko, mama ap alasan in alibi. Des mas kosi meestal hebben niks. Dat is mijn zorgoeding. If de no wiki man ten go tak baas goeiemorgen, trouwen na wachter. Trawa je ziet ak na takruye dek bopo van wan bas go na trawang. De sukwan san fuka kos you. Omdat uno man go open wan dossier voor me dat flow van meid.
Uno mango op dossier voor me dat flow roof wa flow be roof. Fossi, uno mango fen dossier tap flow. Uno man fen dossier tap flow, tak flow wasisma, dat flow krooi meid hoort dat in een kampu. Uno mango fen den dossier dat fu flow, tak flow wasisma, dat tijde winti uno man. Uno mango fen dossier fu flow, tak familie kon dat in een potpus watra fu praat a familie, uno fen nooit. Uno man op een dossier fu flow, tak tesma konami, dat me misbruik dit op mi jari. Uno man fen den dossier dat die. Sman economie, le kulturu brada, rechtgeaardig Surinamer. Nanga neem voldoen nanga leti. Uno man fen asan dat na mi. Tak sma economie, dat mi suku fu kroi. Uma horji man. Sman no man konda uyere tak mi plak dosu. Fu mancha business ga Holland. Uno man fening. En asan dat e hand de jarusu man. Omdat me gona fesi. Omdat mi aben boom. Mi tek mi sreka na bus kondre. En de leer mi tak adedi di ogrio dede. Adedi meke kroyo dede. Adedi teke sama uma tede chenko. De je tek de wafasi dia boom. Yogo dede. Dat doen we maar fen next. Dat we tak mi tifi broko. Natuurlijk mi tifi broko. Maar mi ati no bita. Mi ati no bita mna bi wisi. A wisi sam abate probeer mi na yo fado tapi back. Dat nou pisi wisi voor mij. Bikar zou wel moet de bal weer verwachten. Te you abi wa sukutrobi bakru aini you. You abi wa afbrekers mentaliteit. Je hebt een misgunnende karakter. Naar jezelf toe. Ga je niemand gunnen. Je bent een misgunner. Vooral meneer Zapota sigara in je bek. Die is de midden na ABOP vergadering. Dem luku de man. Dem abi doti geest. En bij staan nou een familie maar kunu. Ja, bepaalde maar de stoor de familie. De in de igi osso zijn ze geboren als een las. Ze zijn vrouwen zowel mannen. Ze zijn een last van hun eigen familie. Ze zijn een last van hun eigen gezin. Je hebt negatieve mensen die geboren worden. Soms zijn nog op je. Adjes lijkt naar familie brada betake. Bepaalde van deze ecosistemen ze komen uit een bofroetafra. Ze weten niet waar ze staan. En ze weten niet van waar ze naartoe moeten gaan. Ze komen gewoon uit een vrouw. Maar je weet niet eigenlijk, ja, van waar ze komen. Dat is meestal dat ding. En negatief denken, negatief ingesteld zijn, is iets dat je hebt geërfd. Want soms is het maar een bepaalde sani. De ouders ik kreeg, amma ik kreeg, appa ik kreeg. De ouders ik kreeg. Lek van wat mevrouw, familiestrijk. Misa bijvoorbeeld familiestrijk, meneer strijk bij die les naar Saron school, die bij de Chimboy. Nou wat respectie familie samisabi. Dat was zo doe die vrouw Cosmi, famina disi. Dat a vrouw dat teno sabi, dat hebben mi de trap familie mi, samanga den de boom familie strijk. Dat moet tak desma ano boomsma. Terwijl na a dueri, na a doti, so takrusil bepaalde sma ego bij bakru. De go bij takru sani, chako ina familie, go dot de egi familie. Maar dat te doen, dat je gebruikt a familie neemt dat je denkt dat na heer familie deso, dat je go vet na atra strijk, je go vet na atra pinas, je go vet na atra Jacob. Reden waarom? Terwijl de bigisma, na de spekisma, maar na de chin zijn geboren en na de sansa de go suku. Na de sansa de go suku, takru yeye, takru sil, takru maniri, takru uitstraling, kosisma. Duiri e bar na de tapu. Ano alasma se yere ba hei na obia. Solis na wan duiri. Wan makasneki e bar tap ding. Wan pingo e bar tap ding. Wan libi agu e bar tap bepaalde sma. Wan libi pakira e bar tap sma. Dat de karen busingi. Ano wan businga wan pakira. Se nya lasani. Bepaalde sma e chane tak dabi kromanti na duiri e bar de tapu. Bepaalde maar e bartak da Aisa. Nee. Nou wa makasnek e bara de tapu. Bepaalde maar e fentak jongu de na opete man de lei. Nou wa tingi fouru. Senyan de sane bara de tapu. Ano alas basa ushibar hei na winti.
na Bakru, na Takru Apuku, na Pingo, na Pakira, na Makasneki, na Swipi. Daarom in Lukutaki, smasan de lange want doodgeest. Ze durven niet om op mijn erf te komen. De durf konen hebben in contact. Ze zijn bang. Omdat Asweri voor Antama is shideng. Asweri voor Antama is shideng. Dat de leko in mi birti. Dat do haal you neer. Do tak negatief abrayu. Omdat de no sap you. A kring van obja e bron ding. Daarom ik im luku. De a kring e bron bepaalde maar do kosi persoonlijk. Lek van de kos Brunswijk. Lek van de tak negatief abra abob. Iniwans massa e probeer voor libi boeng in grond tapu. Word je neergehaald door idioten. Word je neergehaald door negativisten. Begrijp je? En daarom met hij taki if uan ko ina politiek. Uno kring na usrefi. Uno rein na usrefi. U abi wan negatieve inborst na usrefi. Stranang no komoto. Het maakt niet uit. Suma owi na verkiezing. Wins abob owi nikba. Het maakt niet uit. Maar het negatieve geest sa e heers abra bepaalde sma. Zolang u no de vrij waard voor je schreefie. Je no op vrede naar je schreefie. Je bent een negatief. Je bent een last van je eigen ziel. Je bent een heavy van je eigen lichaam. Je bent een satan. Je bent een negatief over je eigen ziel. Je krak doti. Ik kan saptaki. Was massa doti. Altijd ode. Wat last. Die was massa kring. En op Facebook is dat zichtbaar. If you want shivasma negatief. Op Facebook. If you want shivasma et denk abrayu. Op Facebook. If you want shivasma et denki abrayu. Op Facebook. Je verstaan? En het maakt niet uit. Soort positief bijdrage in je leven in grond tapu. Zolang je want proberen voor leveren wat positief bijdrage in je kondre, like wat leider. Je kan saptaki, een meerderheid bestaat uit negativisten. Een meerderheid bestaat uit smananga wat negatieve inborst. En dat is duidelijk te merken in Suriname. En mevrouw Fina heeft het duidelijk gezegd. Ze kan er niet voorstellen dat ze dit soort politieke strijd heeft gezien. Ze is een mevrouw van 63 jaar. Voor het eerst heeft ze zo'n agressieve politieke strijd gezien in Suriname. De man wan mek de fadong. De man wan mek de fadong. Alles maar agressief. Dat we taku op lobby die u kondre. Uno si tak we dota kondre. Uno si tak we denki negatief abro egi kondre. Uno si extra na man. No lop den srefi. Uno si tak wan zwarte bladzijde de loon tu tapu na utapu. Uno si tak alles maar bita. Uno si tak satan extra na abra. Uno si tak die dibri extra na abra. Uno si tak takru machti fu stranang. De in anu fu di dibri. Uno sheng. Une sitaki atakru sil e merisma fu kostrawang. Atakru yeye e nadersma sil fu halwan trawaner. Atakru sil e gote e bartap transma fu kir trawang onterecht. Atakru sil tekstra na abra. Maar de mangsa e hor apisi fu dunanga leti. Atakru sil no ma tek de abra. Wamalek mi. Ik ben beschermd. Wie zo kier mi. Mi yeye o talon tu mindri unu. Omdat mi apwa yeye fu kring. Tegenwoordig te taki. You gesen no vrij moro in Sranang. Tegenwoordig te tak atru. Grond tapu nek hoor bakaji you. Tegenwoordig te tak atru. De ma okir you. Dat na Sranang. So utang. So utang. At satan teku abra. Magado nesribi. De boeie de boem kom voor no esribi. One day, wo verstami. Una verstami no in grondtapu. Una verstami no in Sranang. Uka kosmi godoro. Ma te woshi mi inu dreng. Te woshi taki ye waka ye fadong. Unom karmi wismang. Omdat we kar zo wel, moet de bal weer verwachten. God zij met ons Suriname. Ik geloof er niet meer in. Lucifer extra na abra.
Ik schaam me voor bepaalde Surinamers. Voor mijn eigen mensen. Ik schaam me dood. Maar gado de mi fesimang. Mi no sap fu unu. Maar alla des massa e denk positief. Want sigi fu gado. Na den kon voor ook gorbaka junu. U verstaan? Lek familie na Abob. Mi no go na Abob lek wa las. Maar mi go na Abob na mi heer Ati. Mi go na Abob na mi heer Sil. Mi go na Abob go steuning. Omdat hij nou een strana doel. We hebben één ding voor het oog. Strana moest komen boem. Dan maakt het niet uit. Suma al run stranang. Maar met bribitaki geel zwart. Op proberen. Maar in Brunswijk gaat het proberen. En daarom roep ik mensen op. We nog eens onderzoek negatief voor asma. We zoeken de positieve san. Sa asma doe ik van ama op een score dape. Na de ingi dorpu. Ama op een appartement. Ote ushi Yokohama doe de sandati. Ote ushi Kuldipsin doe de sandati. Ote ushi dat Kerpelani doe. Ote Baitali doe de sandati. Alla de miljonair Fusranang. Hebben ze nog ooit gedaan? Dan me ku steun wan man. Zo si abe ati na juiste pressie. Ano score e purdong. Big up Abob. Big up VP. Big up mevrouw Tina Cairo. Big up alle de Aboppers. Big up Sranang. Maar de positief wang. De negatieve zullen een dag tot bekering komen. De negatieve Surinamers zullen een keertje beseffen dat negatief net jij gewoon een pressie. Je dikt je eigen graf. Je dikt een kuil voor jezelf, voor je kinderen, je bed, je kleinkinderen, je familie. We chakuru koino familie. Ja? Met takstrana odi, te wantra de baka. Doe nanga leti na mama obia. Mi barobla. Kom draaien pokuju baka.